Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Frieslandlies. Oh, geen pas, jong. Maar ik ben de presentator. Niks met de kraaien, meneer Keizer is de gast. Meneer Keizer heeft zijn besluit uitsturing. Geen pas. De verlossing kwam in de 84ste minuut van de voet van Jack Bourne. En Cambuur wit werd dus wat win is. Ik praat erover. Mooi. De nieuwe trainer van de Ljouwerters, Marcel Keizer. En 2 van zijn oud-ploegmaten uit jaren 90, Richard Elzinga en Lodi Roembiak. Goejoen. Dit is Bient Sport. Bourne. Narsing. Bourne, daar is hij. Cambuur komt uiteindelijk toch op 1-0 en Bourne scoort voor de Friese. Zijn tweede van deze competitie. En eindelijk valt het muntje weer eens de goede kant op voor Cambuur. Ja, eindelijk Marcel valt het dubbeltje dan de goede kant op. Ja, een mooiere start kan je natuurlijk niet wensen. Nou, de start was tegen Twente. Dus, ja, thuis dan. Thuis. Laten we thuis dat klopt. Nee, dat was prima. Dus dat was zeker een mooie start. En ik heb al gezegd dat ik me enigszins verbaasd heb over het feit hoe we begonnen. In kwaliteit dan. Want vol vertrouwen eigenlijk. En dat voor een team wat een aantal keer achter elkaar verloren heeft. Dat had je niet verwacht? Nee. Je had een aangeslagen groep verwacht? Nou, niet een aangeslagen groep, want ik had al ondertussen wel 2 weken getraind. Maar wel dat het iets voorzichtiger zou zijn in het begin. Maar de remmen waren meteen los en zeker in passing. Nee, dat was prima. Richard, do wenst al jaren in Rotterdam, komst vanzelfs van Drachten. Dus toen praat ik dan gewoon Fries. Ik praat nog een beetje Fries, ja. En nog een beetje Fries. Ja. Volgens jou Cambuur nog? Uiteraard. Ik heb de mooiste tijd van mijn leven bij Cambuur beleefd. En ja, dat zit in je bloed. En ik volg alles. Zodra ik kan, dan kijk ik alles op Fox en dan kijk ik mee. Ja. Mijn clubje. Het is die clubje en het gaat hier onder het dus, hoe het nou gaat met de club. Ja, nou ja, goed. Je weet als je aan het begin van die show wat je al hiervoor doorgaat qua verdediging. En de hele verdediging is eigenlijk verkocht. El Macrini is voort. Dan weet je dat het een lastige ier wordt. En nou ja, dat blijkt. En per gewoon niet begin. Nou, en dan kom je in deze situatie en uiteindelijk weten we al wat er gebeurd is. En wordt uiteindelijk Marcel, die wordt trainer. En hopen we dat er nog wat in zit. Ja, dat is een kameraad van mij, toch? Ja, altijd best. Getuige op mijn bruiloft. Kijk eens, nou ja. Dat is de echte kameraad. Ja. Lodi, zo'n overwinning moet er wel een enorme boost aan vanzelf. Ja, zeker. En ik denk ook precies op tijd. Want we hebben nog een aantal wedstrijden te gaan. En hij is goed begonnen. En hopen dat het zo nog een paar punten op gaat leveren. Of heeft Cambuur een beetje een kwaliteitsprobleem? Ja, nou ja, goed. Je staat niet voor niks onderaan. Alleen, je moet wel roeien met de riemen die je hebt. Ja, dan denk ik dat Marcel daar wel de goede persoon voor is. Want? Ja, omdat ik hem natuurlijk ook meegemaakt heb als voetballer. Hij is een crisismanager? Crisismanager, maar ook gewoon iemand met verstand van voetbal. Ja, maar Marcel, je hebt je tactiek een beetje aangepast, hè? Als je het vergelijkt bijvoorbeeld met je voorganger Henk de Jong. Het is iets wat behoudender, mag ik het zo zeggen? Ja, mag alles zeggen. Maar klopt het ook? Nou, de eerste wedstrijd wel. Tegen Twente uit was het wel wat behoudender. De tweede wedstrijd niet. We hebben denk ik vroeg druk gegeven. Maar het ligt er voornamelijk aan waar je de bal verliest. En als we goed spelen, dan verliezen we de bal in een laat stadium. En als we dan meteen druk geven, dan is het heel aanvallend. Maar als we een keer minder aan de bal zijn, dan kan het wel eens lijken alsof het behoudender is. Maar dat is niet de bedoeling. Maar punten gaan op dit moment wel even voor spektakel. Ja, zeker. In de situatie waar we nu in zitten hebben we echt gewoon punten nodig. En punten die kunnen ons nu redden en spektakel niet. Nee. Eventjes over die besloten trainingen. Want Lodi, heb jij wel eens besloten getraind? Nee. Nee, eigenlijk niet. Maar, je hebt wel eens besloten om niet te gaan trainen? Ja, dat heb ik wel besloten. En, maar ja, goed, dat is voor iedereen verschillend. Ik zou als trainer dat niet doen. Maar, En dan ben je zelf ook trainer bij Burgum, toch? Ja. Hij is nooit beslet getraind? Nee, dat hoeft daar ook niet. Want bij ons staat niemand langs de kant te kijken. Nee, en Richard? Ja, maar vroeger was het ook een hele andere tijd. Want nu, alles wat je doet, alles wat je zegt, alles staat op internet. En dat was in die tijd absoluut nog niet zo. Daar stond er eens een camera, maar meer ook niet. Of er stond iemand met een microfoontje.
Maar nu wordt alles gefilmd en alles ligt gelijk op. Dus ik snap wel dat je sommige dingen ze besloten wil gaan oefenen. Want ja, zeker in deze fase, als je van tevoren alles op prijs geeft, dan. Dus ik vind dat wel in sommige situaties terecht. Ja, want vandaag ook besloten getraind. Hè? De hele training was besloten. Ik denk toch niet echt dat Feyenoord wakker ligt van Cambuur, toch? Laten we hopen van niet. Maar waarom vind je het zo belangrijk? Nou goed, ik wil gewoon graag mijn groepen bij elkaar hebben. En als wij corners, standaard situaties voor en tegen trainen. Als wij een bepaalde opbouw over de zijkant trainen met bepaalde looplijnen en loopacties. Dan vind ik dat we dat beter besloten kunnen doen. Want inderdaad, voor je het weet, komt het wel door. En als het wel doorkomt, is het ook zonde, dan hoeft het ook niet te trainen, bij wijze van spreken. Dus ik vind het gewoon wel heel normaal. We moeten gewoon uitgaan van eigen kracht. Nou, volgens mij is wel gebleken dat we ook even naar een tegenstander moeten kijken, deze competitie. Want als wij alleen maar uitgaan van eigen kracht, dan zouden we veel hoger staan dan we nu staan. Of heb jij voor de wedstrijd tegen Feyenoord een konijn uit de hoge hoed kunnen laten toveren? Nou, dat kan ik je nou niet vertellen, want we hebben besloten getraind. Oh ja, laten we het vooral niet zeggen dan. Ja. Laten we het vooral niet zeggen. Nee, maar dat vind ik altijd wel wat je uitgaan van eigen kracht. Je gaat altijd uit van eigen kracht, maar je moet toch rekening houden als een tegenstander de bal heeft, moet je toch rekening houden met een tegenstander. Dan kun je wel zeggen, ja, ik blijf op die manier spelen. Maar je zal toch echt, als Feyenoord met 2 spitsen speelt of met 4 spitsen, zou je toch echt je maatregelen moeten nemen. En dan ga je nog steeds uit van eigen kracht. Ja. Wat vind je wel, Lodi? Ja, eigen kracht vind ik. Wel gewoon. Ja, je zit in een situatie dat je punten moet halen. En volgens mij moeten wij nu ook gewoon keihard werken in eerste instantie. En het de tegenstanders moeilijk gaan maken. En dan hopen dat je zo'n goaltje erin prikt die je verleden week erin prikte. Om je punten bij elkaar te sprokkelen. Ja. Vaak is het zo dat als je dan begint met je tenniscarrière, je hebt ook gevoetbald natuurlijk, 9 jaar lang onder andere bij Cambuur. Van elke trainer die je hebt gehad, pik je altijd wel wat mee, wat je dan later ook weer kan gebruiken. In jouw tijd, wie trainde er besloten? In jouw tijd? Waren er überhaupt trainers toen die besloten trainden? Ik weet niet of er überhaupt... maar het is net wat Richard zegt. Kijk, er zijn... ik weet niet eens of de mensen überhaupt aan het kijken waren. Nu via Twitter en via... er komen opstellingen, alles komt al door, zeg maar. Nou, ik vind het best wel vroeg om op donderdag al een opstelling... of op vrijdag al een opstelling te zien, terwijl we zondag spelen. Dus daar heeft het ook mee te maken. Nou goed, het maakt ook mij niet uit wat iedereen daarvan denkt. Want dat interesseert me eigenlijk het minste, omdat ik gewoon vind dat wij dit zo moeten doen. En dan moeten we het zo doen. Ik vind dat we hier het beste mee voor de dag komen en dat voor de club het beste is en voor het team het beste is. En dus doen we dat. Als ik vind dat het over 2 weken niet nodig is, omdat we al een hele tijd in de vaste formatie spelen bijvoorbeeld, of al vaste dingen hebben, dan doen we het niet. Maar voor nu, de eerste 2 weken, vind ik het niet meer dan normaal dat we het even zo doen. Goed, genoeg daarover. Even wat anders. FC Twente, want daar is echt van alles om de hoorn. Dit weet je. Het is wel zo dat de club nu echt aan een zijden draadje hangt. En onderschat u dat niet. Als u nu aan mij vraagt van schat je in dat Twente volgend jaar betaald voetbal speelt, dan ben ik daar niet optimistisch over. Sterker nog, dan acht ik de kans groter dat ze dat niet spelen. Je hebt wel Houdini nodig, zoals ik net al zei, om hieruit te komen. Het allerbelangrijkste voor deze club is dat wij na 1 mei voortbestaan en dat wij volgend jaar gewoon betaald voetbal hier kunnen spelen. En dat is prioriteit nummer 1. Ja, wat denken jullie jongens? Wat voor rol kan FC Twente nou nog spelen? Ja. Als de licentie oppakt wordt? Je hoort van allerlei berichten hoe het gaat verlopen, maar ik heb geen flauw idee. Als je hoort wat voor bedragen dat gaat, ja, dan zal het best een lastig verhaal worden, denk ik. Ja, is het iets waar jullie wel naar kijken? Want ja, wat gaat er gebeuren? Hè? Misschien raken ze de licentie wel kwijt. Dan degraderen zij er sowieso. En speel je dan sowieso play-offs? Of? Ik moet eerlijk zeggen dat ik dat ook niet weet en ook niet... het is voor mij ook niet interessant nu. Wij hebben gewoon onze eigen wedstrijden en die moeten we nu spelen. En als het is toch wel interessant, Marcel. Als zij het sowieso degraderen, dan denk je, dan is in ieder geval die druk eraf. Dan kan je recht op play-offs. Dat is zo, zoals jij het zegt. Dat is zo. Alleen het is niet interessant in die zin dat ik aan het trainen ben met een groep. En wij moeten elke dag verbeteren en we moeten wedstrijden zelf winnen. Dat is voor mij veel belangrijker. Want we zullen, als we in een play-off komen, zullen we daar ook goed moeten zijn. Dus wat heeft het voor mij voor zin om energie te verspillen aan Twente? Twente heeft hun eigen problemen. En daar heb ik voor de rest helemaal niks mee te maken. En ik hoor wel wat er gaat gebeuren met Twente. En ik vind eigenlijk nu al dat te veel over gesproken is door ons. Want ik heb het liever over Cambuur.
Nou, gaan we dat doen. Ja. En dan met name even de selectie waar jullie toen in zaten. Want ik heb die elftalfoto er ook even bij gepakt. Best wel een soort jongens die het trainersvak, in het trainersvak te Londen kwamen binnen. Want daar traint dus de amateurs van Burgum. Ja. Nou, Fred Grim had je dan nog. Waar hebben we nog meer? Jack de Gier nou bij Almere City. Ulrich Krudde is ook trainer. Krudde ook trainer. Ja. Nou, Ben Spork is trainer. Nou, Richard traint. En dan zitten we er nog in. Beetje Konterman. Beetje Konterman. Beetje Konterman. Even kijken. Ja, dit is het Cambuur waar ik toen midden inviel eigenlijk. Hier zie je Marcel Keizer nog met haar. Werd steeds minder, moet ik zeggen. Hier heb je Richard Elzinga nog, stonden toen al bij elkaar. En in dit team kwam ik. Cambuur scoort altijd, ook in uitwedstrijden. En hier bijvoorbeeld heel knap, in de 4e minuut. Konterman is de man die scoorde. Bert Konterman komt in 1993 naar Cambuur. Hij speelt 103 wedstrijden voor de Jouwters en scoort erin 19 keer. Maar Cambuur komt u toch snel in de wedstrijd op 1-0 door Konterman. Ik heb van alle clubs waarvoor ik gespeeld heb ik er eentje ingelijst. Alleen, ik kon geen gele meer vinden. Het Cambuur shirt, zeg maar. Maar deze heb ik nog wel. En die vond ik wel apart. Dus die heb ik ook ingelijst met Nederlands elftal shirt, Glasgow Rangers shirt, Feyenoord shirt. Die hangen bij mij in de kelder. Ja, en dan heb je nog plakboeken. Ja, hier heb ik vroeger altijd mijn moeder en mijn vriendin om uitgelachen van, doe toch niet zo raar, wat moet je er allemaal mee later en lekker belangrijk. Maar ja, als je dat nu terugleest, ik zat even te bladeren, ik kijk er nooit in. Welke wedstrijden we in het begin gespeeld hadden. Je ziet jezelf weer in het elftal van de week, zie je jezelf opdoemen. Interviews zie je weer terug met foto's. Denk, oh ja, dat trainingspak heb ik ook nog gehad. Verzwakt Cambuur laat Feyenoord ontsnappen. Dat was in de Kuip. En we speelden daar een hele goede wedstrijd. We verloren maar met 1-0. Dat was in het begin van het seizoen. En later hebben we daar nog een keer gespeeld. En toen ging het ook prima. Dus mis je vandaar wel met transfer naar Feyenoord uiteindelijk. Na Cambuur speelt Konterman nog bij Willem II, Feyenoord, Glasgow Rangers en Vitesse. Er komt er 12 keer uit voor Oranje. Op het Stuit is Konterman werkzaam als jeugdtrainer bij FC Twente. Dat Marcel Keizer actief is als haattrainer in het betellen voetbal verbaast hem net. Het is altijd een jongen die over het spelletje nadacht, die zijn mening had, die dat ook goed kon overbrengen. Die ook met zijn omgeving bezig was in het veld. Dus de spelers om hem heen, die was hij aan het beïnvloeden. Als we nou zus en zo doen, dan gaan we waarschijnlijk elkaar helpen en beter daardoor voetballen. En dan kon Marcel hartstikke goed, ja. Gewoon, ja, voor een Amsterdammer gewoon heel relaxed. Ja, het zijn vaak grootbekkies. Maar Marcel was gewoon heel correct, netjes, gezonde brani. Maar niet arrogant, totaal niet. Hoe zijn eigen ambities is Konterman duidelijk. Ik ben toch wel iemand die doelen stelt. Wil ik in de komende jaren één van de beste trainers van Nederland worden. Ik weet voor mezelf wel dat ik prima bij Cambuur zou passen, voor mijn gevoel. Ja, dit lijkt toch een beetje op een verkapte sollicitatie, nu al. Je bent er net begonnen, begin ze al een stoelpoot te zagen. Nou, maar volgens mij als je trainer bent bij een mooie club als Cambuur, dan willen wel 100 trainers daar trainen voor worden. Dus dat is echt geen enkel probleem. En laten we hopen dat Bert het een keer kan worden. Ja, is het je ambitie echt nog om eens een keer haattrainer te worden ergens? In het betellen voetbal? Nee, niet in het betaalde voetbal. Nee? Nee? Te volle druk? Te volle stress? Nee, helemaal niet. Maar die ambitie hebben we niet lekker bij de amateurs. Prima zo. Want welke club wie het ook weer? DBGC. En dat staat voor? Don Bosco Grijshoort combinatie. Kijk eens aan, kijk eens aan. En doe ik net de ambitie om nog in het betellen voetbal te Londen te komen? Nee, op dit moment niet. Ik ben bezig met andere dingen. En de club Bergum en de B1 van de FSC passen er op dit moment past dat in het programma. Maar ja, om heel veel tijd erin te stoppen om nu een cursus te gaan volgen, dan dat gaat niet lukken. Nee, en jij had het altijd al een beetje van. Jij had altijd wel de ambitie zo van, ik wil ooit nog een keer trainer worden op het hoogste niveau. Ja, nee, ambitie te over, zeg maar. Dus dat zit me af en toe meer in de weg dan dat het me helpt. En wat Konterman zegt, van jij dacht toen ook al over het spelletje na? Ja, volgens mij zit het ook een beetje in de positie. Als je op het middenveld staat of in de as van het veld staat. Richard heeft de laatste jaren ook centraal achterin gestaan. Dan heb je toch al meer dat je nadenkt over het spel. En je staat overal tussenin, dus je moet ook overal over nadenken. Dus vaak zie je dat bij trainers wel terug, dat die ook verdedigende middenvelder of controlerende middenvelder gespeeld hebben. Dus nou ja, voor mij was het eigenlijk niet meer dan logisch dat ik uiteindelijk ging trainen. Maar waar het eindigde, dat weet je natuurlijk nooit. Ik vind dit al
een paar aardige stappen die ik nu gemaakt heb. Maar het is nog niet zozeer dat ik al denk dat ik klaar ben of zo. Nee. Je hebt natuurlijk, Machine Trein, hij hem voetballen bij Cambuur. We kennen steeds eind jaren 80, maar begin jaren 90. Dat klinkt wat vriendelijker, hè, eigenlijk. Even wat hichtepuntjes. Graag, hè, zeg je dan. Met goede bewegingen, deze Lodi Roembiak. Keizer. Schitterend. Prachtige actie van Richard Elsinga. En dus mag Keizer het doen. En Keizer doet het. En zo is het in de 9e minuut van de verlenging. Raak en wint Cambuur in deze wedstrijd tegen Heerenveen. Ja, die laatste wedstrijd, heroïsche wedstrijd eigenlijk, hè? Toch? Die was geweldig. Ja, was de mooiste. Was dat die mooiste goal? Ja, de belangrijkste. Niet de mooiste, maar wel de belangrijkste. Zeker niet de mooiste. Oh nee, die waren nog mooier, hè? Nou, de belangrijkste. Ik denk dat ook de na-competitie in 97 of zo, 98, daar maakte ook een goal thuis tegen Groningen volgens mij. En die vond ik ook wel belangrijk, want het ging over promotie, zeg maar. Maar deze was ook mooi, ja. Ja, toch? Tweede ronde KNVB-beker. Gouden doelpunt, golden goal tegen de aartsvijand. Ja, die regel is ook volgens mij een jaar later meteen afgeschaft. Dus na die wedstrijd afgeschaft? Na die wedstrijd afgeschaft. Dus, ja, nee, maar leuke regel was dat. Kolen was klaar. Dus nou ja, dat is wel heel erg... Zeker in zo'n wedstrijd is dat natuurlijk wel erg leuk. Ja, en er zijn natuurlijk weinig verdedigers die het zijn deze keer dat ze scoort hebben in de meer. Wie dat, hè? In Ajax. Ja, nee, die zijn er niet veel. Ik heb er een heleboel gemaakt, maar dit was wel een van mijn mooiste. Hey jongens, eventjes met z'n drieën kampioen worden in 92, onder leiding van Rob Baan. Wie dat vooral de kracht van Rob Baan of wie je hem gewoon een heel hecht collectief? Nou ja, Rob Baan heeft wel gezorgd dat wij bij elkaar kwamen. Ja, dus zeker de verdiensten van de trainer. Maar ik denk ook wel dat wij een aardig team hadden staan. Wat? Neem eens wat namen. U ziet het? Nou ja, Marcel Richard, Ben Spork kwam, Michael Mols die werd aangetrokken. Abma die was er al, hè. Die heeft volgens mij ook de meeste wedstrijden voor Cambuur gevoetbald. Maar je merkt wel een soort, hij heeft alle 300 wedstrijden ongeveer, 300 wedstrijden gespeeld? Zoiets? Ja, zoiets in die categorie. Ja. En dan is er eigenlijk altijd wel één jongen die dan de pineut is, hè, in de wedstrijdselectie. En bij wie dat Fred Grim? Nou, volgens mij hadden we af en toe wel Fred op de korrel. Ja. Maar dat had meer met een zak chips of met snoep te maken. Wat? Nou ja, we kwamen er op een gegeven moment achter dat Fred die dingen wel in zijn eentje aan het opeten was. Een hele zak chips? De hele zak chips, dus hebben we af en toe wel gebruik van gemaakt om daar grapjes mee uit te halen. En wat deed je dan? Ja, een zak chips in zijn bed leggen of zo. Hij vroeg erom? Ja. En hij werd niet boos? Ja, natuurlijk werd hij wel boos, maar nu lachen we erom. Ja, want hij was ook een beetje gierig, toch? Fred Grim, of viel het mee? Het is mij nooit opgevallen. Oh nee? Behalve die ene keer met die gulden die we hadden vastgeplakt in de kleedkamer op zijn plek. Je hebt hier een kwartier met zijn voet zitten om eraf te krijgen. Maar. Ja. Ik moet wel zeggen dat dat wel gewoon echt een serieus hele goede keeper was. Ja, zeker. Dus, dat was ook wel onderdeel van dat kampioenschap van dat jaar, zeg maar, Fred. Als je zo'n goede keeper hebt. En volgens mij heeft Rob Baan, dat was zijn tweede jaar volgens mij bij Cambuur. En het eerste jaar eindigde niet zo hoog, het tweede jaar wel. En ik denk dat hij heel goed ook gekeken had wat we echt nodig hadden. En ik denk dat Jack de Gier daar gehaald was. En die werd topscorer dat jaar. En dat was volgens mij ook net de sleutel in die selectie om er zo'n topscorer bij te halen. Waardoor het... ja, in één keer viel alles. En halverwege het seizoen kwam Michael nog bij, Michael Mols. Michael Mols, ja. Ja, ook natuurlijk een hele jonge speler op dat moment, maar met heel veel kwaliteit. En dat heeft doorslag gegeven, dus dat was wel. En dan heb je in zo'n jaar ook gewoon enorm veel plezier ook. En dan valt ook alles goed. Dus. En dat eigenlijk, terwijl er nog een trainingskamp in Limburg... Ja. Bij de bananenbavarois? Nou, had jij geen last van, geloof ik? Nee, want ik ben niet zo van de toetjes. Nee, maar de rest... Ik had mijn toetjes afgegeven aan Jaap de Jong. En vervolgens belandde Jaap in het ziekenhuis van Harlingen. En dat weer een salmonella-vergiftiging. Ja, maar dat was ook een goede ook. Want de selectie had het aardig te pakken. Ja, volgens mij is die wedstrijd ook op een gegeven moment verplaatst dat weekend erop gespeeld moest worden. Ja. Want wij deden natuurlijk wel... tegen Emmen en tegen NAC. Ja, wij zaten volop in de race bovenin om voor het kampioenschap te gaan. En als je dan geveld werd, dan de club heeft er alles aan gedaan. Want Jim Line allebei de plat? Ja. Ja, ik denk dat ik net uit het trainingskamp de voordeur gehaald heb, zeg maar. En toen was het snel naar de wc. Ja, ik belde Piet.
En Piet die nam op en zei... Piet Adema? Ja, je bent ziek. Ik zei, joh. Hij zei, ja, je bent er zoveelste al die belde. Maar goed. Ja. Want de hele selectie die Koen heeft meer... Het begon al volgens mij op trainingskamp met Jaap. Jaap was echt Jaap de Jong was echt degene die het meest aan de beurt was. Die moest ook in het ziekenhuis, dacht ik. Ja, ik ben er geweest. Maar die had ook 2 toetjes dus. Ja, die had 2. Die van mij die waarschijnlijk ook nog had. En de rest was volgens mij thuis en een aantal dagen. Ik denk dat ik met 3-4 dagen wel weer of zo op het trainingsveld stond. Ja. Fred lag ook nog in het ziekenhuis. Okay. En ik ben op een gegeven moment... wij gingen gewoon naar training, want wij hadden niks doorgekregen. En op een gegeven moment kwamen we erachter, toen vroegen we aan elkaar. Ik zat met Gerard de Haan, weinig Gerard de Haan. En Oege Krude in de kleedkamer. Toen dachten we van, wat is hier aan de hand? Waarom zijn wij de enigste? En toen bleek de rest allemaal ziek of in het ziekenhuis te liggen. Ja, 2 wedstrijden waren toen uitgesteld door de KNVB. En de treden hebben ze mij te zien... VC Zeeland, die kon niet doorgaan vanwege de mist. Had je ook nog een beetje geluk mee toen? Oké. Dat weet ik echt niet meer. Weet je niet meer? Nee? Ik weet alleen dat we een hele rits achter elkaar wonnen toen, na de winterstop. Ja, dus dat we toen begonnen. Wat toen heel opvallend was, we hebben heel veel wedstrijden toen gewonnen in de laatste minuut of 2 minuten voor tijd. En toen kwam het ook op een gegeven moment van, joh, het is een mazzelploeg. Maar dat was ook echt wel onze kracht. We waren heel stabiel. We bleven de hele wedstrijd doorgaan. We hebben heel veel wedstrijden in de laatste fase beslist toen. Ja, ik weet nog wel dat wij op een gegeven moment het heel moeilijk hadden in Zwolle. En dat we een hele tijd 1-0 achter stonden. En in de laatste minuten ging Fred mee naar voren. Volgens mij kopte niemand nog binnen. Die scoort ook nog een keer, ja. Ja, die zeker. kopte hem stijf in de kruising. En dat was echt in de laatste minuut. Dus toen hebben we nog 1-1 gespeeld. Ja, alles ziet toen mooi. En toen jochetje 12 het eerste kampioenschap van Cambuur. Jongens, in deze uitzending heb ik altijd een quiz. En daar is het nou weer tijd voor. O jee. Daar ben we weer met Arjen Sportquiz. De vraag van deze week wordt stelt toch Cambuur-verdiegener Wessel Dammers. Wij spelen dit weekend tegen Feyenoord. Bij ons speelt iemand die gehuurd is van Feyenoord. Wie is dat? Is dat misschien A. Marvin Peersman? Is het B. Marlon Pereira? Of is het C. Wessel Dammers zelf? Mail jouw antwoord van waasje naar bient@omroepfriesland.nl en win dit originele Cambuur wedstrijdvaantje. Ja, hij had hem zelf betocht, de vraag. Het vaantje is natuurlijk net zo volledig, maar liet ik de heren aan zijn vreetje om even een handtekening op te zetten. Dan is er in één keer volle meerwurdig. Het goede antwoord van Vriendelijke trouwens, dat wie dat de Oversteertocht 15 keer verrieden is. En Henk de Vries van de Harkema, hij wint mooi het boek oer Reinier Paping. Op de radio trouwens, nog een week van het weekend verslag van de wedstrijden van het beide Friese voetbalclubs. Ik zit morgen zelfs van het kwartier van Jochen en Oor bij Sportclub Heerenveen en FC Utrecht. En collega Geert van Thuin, die is snijden te jaren oer Feyenoord tegen Cambuur. En die wedstrijd begint dan om kwartier voor 4. Jongens, zondag tegen Feyenoord. Ja, we weten de opstelling niet, maar liggen de kansen überhaupt? Nou ja, goed. Als je de Feyenoord de laatste week hebt gezien, vond ik het niet best. En hebben ze... Ja, ze hebben een boost gekregen, Juster. Dat weet ik niet. Het kan ook de andere kant op gaan, hè. En dat ze nu helemaal weer in de Hosanna zijn. Maar zo bijzonder vond ik het tegen Utrecht ook nog niet. Maar het blijft natuurlijk... Feyenoord is natuurlijk topfavoriet. En alles wat je daar pakt is bonus. Ik denk niet dat we daar de punten moeten gaan halen. Het zou mooi zijn, maar dat zijn andere wedstrijden. Ja. Dat is direct zo hoor. Jij denkt er ook zo over? Nee, we gaan er wel heen om natuurlijk zo goed mogelijk voor de dag te komen. Om gewoon 3 punten te stelen daar. Punten te halen, ja, natuurlijk. Dat het, zoals Richard zegt, niet de makkelijkste wedstrijd zal worden, dat zal duidelijk zijn. Maar ja, ik denk dat wij er wel zo heen moeten gaan. Anders dan heeft het helemaal geen zin. En ik denk dat we ook goed voorbereid gaan. En morgen hebben we nog een training. En dan, never change a winning team, hè, zou ik zeggen. Nou, het is me vanmiddag ook een paar keer gevraagd, maar zo werkt het volgens mij niet. Dus dat kan. Maar iedereen mag er wel over denken wat hij wil, maar ik vind dat dat niet zo werkt. Als je naar een tegenstander kijkt en naar je eigen team kijkt, dan kunnen jongens terugkomen van de schorsing. Dan kunnen jongens zeg maar in een week heel goed trainen of heel slecht trainen. Ik vind dat je dat soort dingen ook allemaal mee moet nemen. En nou ja, goed, we hebben ernaar gekeken. En voor onszelf zijn we er wel uit wat de opstelling is. Alleen morgen horen die jongens. Richard, daar is het al zijn. Feyenoord wordt een lastige chinstander. En Lodi, dat is niet echt een ploeg dus waar je de punten van moet halen. Nou, niet, maar wat, zoals Marcel het ook terecht zei, je gaat niet naar Rotterdam toe om daar gewoon kansloos 3 punten af te staan. Je gaat alles eraan doen. Ik zeg ook niet dat je de punten niet moet halen, maar alles wat je daar pakt is bonus. Is meegenomen. Ja, hè, maar ook gewoon met intentie te gaan om te proberen te winnen. En dan zien we wel waar we stranden. Maar wat Marcel terecht zegt, je kan niet al bij voorbaat kansloos in die bus gaan zitten.
En naar Rotterdam, want dan ga je het zeker niet redden. Ja, want eigenlijk was je ook wel een beetje verrast. Wat voor ploeg jij... Nou, laat ik de vraag openstellen. Wat voor ploeg trof jij aan toen je binnenstapte bij Cambuur? Gewoon jongens die allemaal zin hadden om te gaan trainen. En om te gaan spelen. En die met elkaar een concurrentiestrijd aangaan om in een elftal te komen. En natuurlijk wel een aantal keer verloren. Maar geen sikkeneurige blikken? En... Nee, niet echt. En ik heb ook in bespreking voor Zwolle gezegd... Joh, je moet echt zin hebben om te voetballen. En wat is er mooier dan thuis in het stadion met 10.000 man te spelen. En die gaan er wel achter staan, die mensen. We hebben fantastisch publiek wat dat betreft. Dus nou ja, maak daar gebruik van. En dat hebben we gedaan. En nog steeds elke dag op trainen zie ik het ook. Dus, en natuurlijk is de ene training wel wat beter dan de andere in uitvoering. Maar ik zie nog steeds jongens die plezier hebben in het spel. Ja, en dan eerst Feyenoord. En dan kijk je dan ook al naar de rest van het competitieprogramma. Hè? Straks Heracles uit, Roda thuis. De Graafschap uit. Ja, nee, die is met rood omcirkeld, denk ik. We weten wat we moeten doen. En je kan beter wedstrijd voor wedstrijd kijken. Nu hebben we Feyenoord, we hebben een fitte groep. Dus daar gaan we met de fitte groep heen. En dan willen we gewoon zo goed mogelijk resultaat halen. Wat mij betreft gaan we daar punten halen. Maar dat is natuurlijk altijd eventjes afwachten. Dus je hebt ook met een tegenstander te maken. En in dit geval een goede tegenstander. Ja, je noemde het net al. De Graafschap, 2 april, Lodi. Dat is echt dé wedstrijd, hè? Ja, nou ja, goed. Ik blijf zeggen dat elke wedstrijd belangrijk is. En, maar wordt dat de beslissing straks? Nou, nee, dat denk ik niet. Verleden week heb je een wedstrijd gehad, Heracles tegen Roda. En volgens mij heeft Roda daar Heracles in eigen huis helemaal weggespeeld. Dus alles is mogelijk. Ook Cambuur of Feyenoord tegen Cambuur. Ook daar zou het mogelijk zijn dat je daar gaat stunten. Ja. En dan moet je kijken waar je staat voordat je tegen de Graafschap speelt. Maar de Graafschap, als we die 2 ploegen dan eens even in elkaar zetten. Cambuur en de Graafschap. Wat is het grootste verschil, denk je? Ja, ik heb zelf ook bij de Graafschap mogen voetballen. Ik denk dat de Graafschap het van werkvoetbal moet hebben en dat ze de beuk erin gooien. En dat Cambuur toch wel een ploeg is die graag wil voetballen. Nou, dat ligt aan de wedstrijd. Als Cambuur inderdaad aan het voetballen toekomt wat ze kunnen, dan zie ik hele goede kansen dat Cambuur gewoon 3 punten gaat pakken van de Graafschap. Maar wordt het een strijdwedstrijd, moeten we de strijd aangaan met de Graafschap, omdat we niet aan voetballen toekomen. Ja, dan denk ik dat de Graafschap wel in zijn voordeel is. Omdat hun eigenlijk elke wedstrijd zo voetballen. Ja. En dat al een jaar of 10 lang. Als het niet 20 is. Want Marcel, je hebt zelf ook nog bij de Graafschap gevoetbald. Hè? Geen spat veranderd, zo te zien. Jullie hebben dus een andere stijl van voetballen. Het is bij de Graafschap wat meer opportunisme. Nou ja, de laatste tijd is dat zo. Ja, ze zijn in het begin van het seizoen begonnen en ook weinig resultaten gehaald. En nu hebben ze wel een modus gevonden waarin ze zelf allemaal goed voor de dag kunnen komen en ook hun punten halen. Sommige mensen zeggen ook wel van Cambuur zou ook wat meer opportunistischer moeten voetballen. Maar hebben jullie daar de ploeg wel voor? Nou ja, maar dat is dus altijd wat je doet als trainer volgens mij. Je kijkt naar je selectie en daar probeer je het maximale uit te halen. En dat kan de ene keer met 3 spitsen zijn, de andere keer met 2 spitsen, de andere keer bij wijze van spreken met 1 spits. Maar gewoon wat het maximum in jouw selectie is, dat wil je eruit halen. En voor ons moet daar wel voetbal bij zitten. En dus, zo werk ik zelf ook. Ik wil graag mijn principes van voetbal veranderen. Niet omdat we met 2 spitsen of met 3 spitsen spelen. De bal moet nog steeds van de ene kant naar de andere kant gaan. We moeten nog steeds creatieve oplossingen vinden. We moeten nog steeds de bal over de grond houden. En als het een keer nodig is, hè, zoals jij zegt, dan gaat de bal echt heus wel lang bij ons. Dus daar lig ik echt niet wakker van. Ik kijk ook nog lang niet naar de Graafschap, want tegen die tijd kan de Graafschap wel een aantal blessures hebben en wij een aantal blessures hebben. En er staan een hele andere teams tegenover elkaar. Ik ben eigenlijk maar met 1 ding nu bezig en dat is Feyenoord. Ja, en overleven. Dat hoort daarbij. Maar wat voor type trainer ben je dan? Speel je vaak gewoon met 3 spitsen of met 2? Of hangt het echt van je spelersmateriaal af? Nou, volgens mij hangt het bij de meeste trainers van de spelers. Kijk, er zijn ook trainers die zeggen van hoe dan ook, ik speel 4-3-3. Ja, maar dan moet je dus in je budget wel de mogelijkheid hebben om dan ook echt de bewuste spelers daarvoor te halen. Dus dan moet je ook hele goede buitenspelers kunnen halen. Dan moet je snelheid achterop hebben. Dan moet je van alles van hebben. Nu ben ik gewoon geconfronteerd met een selectie die er is. En daarvan vind ik dan dat we... Ik hou mijn principes van voetbal. Het eerste half uur tegen Zwolle zag er echt wel aardig uit. Qua voetbal. Daarbinnen kijk je ook wel gewoon, hoe zit die groep in elkaar? En nu hebben we tegen Zwolle met 2 spitsen gespeeld, als je dat zo wil noemen. Want in principe geloof ik ook niet in het verhaal 2 spitsen of 3 spitsen of systemen. Ik geloof gewoon over de afspraken die je maakt.
bij verdedigen en de afspraken die je maakt bij opbouwen en bij aanvallen. Dat is veel belangrijker. En als een middenvelder uitzakt tussen 2 centrale verdedigers, dan is dat een afspraak die je maakt met je middenvelder. Maar speel je dan met 3 man achterop of met 5? Of met, dus het gaat mij meer om die afspraak dat die middenvelder daartussen moet komen. En daarom wordt er ook soms wel eens besloten getraind. Ik snap hem. Ik wil nog even terugkomen, want je één interessante zin zei je. Van, ik ben geconfronteerd met de selectie die er nu staat. Jij bent natuurlijk weggegaan naar Emmen. Je was technisch manager bij Cambuur. Jouw opvolger is nu Henry van der Vecht. Bestaat er nu ook een beetje het gevaar dat jij op de stoel gaat zitten van Henry van der Vecht? Nee. Nee, kijk, ik heb... Maar jij weet ook, er wordt altijd overlegd tussen de technisch manager en de trainer. Ja. Jij hebt de roestak gehaald. Ja, onder andere. Maar dat is ook zo met Henry en Henk geweest. Die hebben natuurlijk ook overlegd. Dat is toch prima, dat is toch ook logisch. Maar ga jij je netwerk weer aanwenden? Ja, maar dat doen we dan in overleg. En Henry heeft ook een prima netwerk en dan gaan we samen... Dat is niet heel erg gelukkig geweest natuurlijk, een aantal namen. Maar goed, je moet altijd binnen je budget van de club kijken wat er mogelijk is. En ook in de tijdspannen. En in de zomer heb je iets meer tijd. En in de winter dan moet je soms een keuze maken. Nou, ik denk dat daar prima keuzes gemaakt zijn. En nu moeten we aan de slag met deze jongens. Ja. Richard, waar is beter? De Graafschap of Cambuur? Cambuur. Cambuur? Ja, nee, zeker. Dat meen ik ook serieus. Bij de Graafschap in het begin was dat helemaal niet zo'n werkploeg. Dus pas op de laatste fase zijn ze echt veel opportunistisch gaan spelen met die lange spits. Maar in het begin vond ik ze ook heel apathisch. En Cambuur heeft gewoon heel veel moeite gehad aan het begin. En zeker verdedigend. Maar goed, zij hebben Drijver bijvoorbeeld, Helle, een aardige jongen, een middenvelder. Cambuur is ook best kwietrekken. Ik bedoel... zij zitten nou in de flow en laten we hopen dat Cambuur die flow nou ook weer te pakken krijgt. Nou, eens. En dan heb je overwinningen nodig en die hebben we gelukkig gehad. En je kan zondag alleen maar winnen. En net wat Marcel zegt, je moet toch van wedstrijd tot wedstrijd kijken wat er gaat gebeuren. En in die fase, en daar heb ik vaak genoeg, of we vaak genoeg in gespeeld, en dat je degradatievoetbal moet spelen. En dan is de basis altijd heel hard werken en knokken voor iedere meter. Ja. Er zit me trouwens wat in de zin, want Houtkoop, die wie een keer te let, die zo in de basis staat, en net als mij wie het in uit Den Haag. En wie toen te let ziet vast in het verkeer. Dovi is nooit te let, hè? Nee. Net als mij, als je zo 2 uur van tevoren ziet, al in het stadion. Ik ben altijd de eerste. Ja, toch? Ja, daar heb ik echt een hekel aan. Dat vind ik ongelooflijk dat je op dat soort dingen te laat. Dat is onvoorstelbaar. Ik werk in het onderwijs en dan heb ik de hele dag ruzie met de gasten, maar die zijn altijd te laat. Maar je moet gewoon op tijd zijn, dat is... Ja, want ik kan me nog wel heugen. Dan hebben we nog een interview en dan moeten we een vastkorting van de wedstrijd van Cambuur. En zei, nou ja, we gaan gewoon naar het Cambuurstadion, want Richard is er toch. Die zit er toch al, ja, precies. Maar dan heeft er een ongelofelijke hekel om te let komen. Ja, op tijd. Oké. Zat jij trouwens op de telefoon toen Henk de Jong bekend maakte dat hij wegging? Nee. Niet? Nee. Want er was toch al eerder contact geweest tussen jou en Cambuur na het vertrek van Sandor? Voor het geval dat Henk solidair zou zijn? Nee. Ik heb mij alleen maar bezig gehouden met Emmen. Je zit niet te jokkenbrokken? Nou. Oh nee, zeker niet. Nee. Er is nooit eerder contact geweest tussen Cambuur en jij? Nee. Ik heb afscheid genomen van Cambuur in de zomer. En sindsdien hebben we helemaal geen contact gehad of weinig contact gehad. Ik heb een keer contact gehad met Henry van der Vecht, omdat ik graag wilde weten hoe het met de Blackie was. Omdat ik die natuurlijk zelf kon. Om hem eventueel naar Emmen te halen. En verder zat ik gewoon echt midden in Emmen. En deze 2 weken zijn voor mij ook echt zo voorbij gegaan dat ik echt... Daar zal ik later nog wel eens een keer naar terugkijken, dat ik bij mezelf denk, nou, dat waren 2 pittige weekjes, zeg maar. Omdat ik had ook... voor mijn gevoel... ik had ook echt veel moeite om bij Emmen weg te gaan. Omdat dat stond allemaal wel aardig op de rit. En we stonden 5e. En we kwamen van ver. Er waren aardig wat jongens weggegaan in de zomer. Ja, en dan ga je opbouwen en met die jongens heb je een band. Tenminste, ik heb van mezelf altijd het idee dat ik snel een band heb met de spelersgroep. Dus dat had ik nu al na een maand of 8, 9. Dus daar had ik echt wel moeite mee. En dat telefoontje is uit mijn hoofd woensdag of zo geweest. En want TJ die bekend maken dat hij ermee ophoorde zo, Henk de Jong. Dat was dinsdag. Ja. En woensdag heb je een telefoontje gehad? Ja, Henk heeft maandag of dinsdag dat dan gezegd. Ik heb woensdag heb ik een telefoontje gehad van Cambuur. Ja, en toen is het allemaal rondgemaakt op de terugweg van RKC Waalwijk? Ja, toen was het nog niet eens rond. Nee, toen heb je het rondgemaakt? Nou, ik niet. Maar, de zaakwaarnemer? Ik was gewoon met mijn hoofd... Ik heb gewoon de wedstrijd Emmen gedaan. En op de terugweg heb ik een aantal keer via de app wat gedaan. En voor de rest aan mijn zaakwaarnemer overgelaten. En eigenlijk is het vrijdagnacht, zaterdagochtend
is dat dan rondgekomen. Ja. Dus echt razendsnel. Lodi, wat is nou jouw mooiste herinnering aan de periode Cambuur? Toch het kampioensjaar? Ja, zeker. Ja. Gewoon ook dat het een heel redelijk goed team was. De sfeer was goed. Leuke dingen meegemaakt. Ook dat waar we het net over hadden. Dat iedereen bijna ziek was. En dan aan het einde van het seizoen gewoon kampioen worden. En gewoon op eigen kracht ook. Dat vond ik het mooiste. Ja, misschien ook wel de mooiste gedeelte uit je carrière. Want je hebt natuurlijk nog in Turkije gevoetbald. Bij Aro in Zwitserland. Werder Bremen natuurlijk. Ja. Maar nooit kampioen geworden. Alleen maar Cambuur. Ja, op zo'n manier wel. Ik was als heel jong mannetje, mocht ik wel bij de selectie van FC Den Haag toen ze ook gepromoveerd waren. Wij hebben gewoon een heel leuk en goed seizoen gedraaid. Dus ik vond dat wel het mooiste periode uit mijn carrière. Heb jij eigenlijk nog getraind onder Frits Korbach? Nee. Jij wel, hè, Richard? Ja. Het hele goede herinneringen hoor, hè? Was een geweldige eerste ontmoeting. Ja, vertel nog even, voor de mensen die het net weten. Ja, goed. Frits die kwam, maar dat was volgens mij op een dinsdag. We moesten de woensdag tegen Ajax voetballen. Ik had eigenlijk mijn beste jaar, voor mijn gevoel. Speelde goed. En we gingen trainen. En we gingen volgens mij 11 tegen 5 spelen. En bij die 5 zat Kolderwood nog. Dus ik zeg tegen de trainer, wat het is ideeënvoetbal. Ja, Frits. Ja, ik zeg, wat doe ik als ik de bal krijg? Ja, ik kan maar eens gaan zetten. Schiet die bal lekker de bosjes in. Maar de dossier is bij I van die Vief. Ja, oké. Dus na de training ben ik naar Frits gegaan. Ik zie, ik weet niet wat je van plan bent, maar ik ga niet op de bank zitten. Hij zei, nou, dat is hartstikke mooi. Dan moet je je spullen pakken op die we nooit meer terugkomen. Ja, echt? Ja. Het ontslag voor die hoofdregen. Nee, want dat mocht niet. Want volgens mij was toen, wie was de voorzitter? Slijver. Ja, Slijver. Gelijk gebeld. Nou, was niet, ik had al heel snel een andere club aan de lijn. Toen ik thuis kwam, was ik al gebeld. Dus ik vond het, op zich, ik vond het wel heel vervelend natuurlijk. En uiteindelijk, daarna, na een week of 4, 5, toen vroeg hij hoe het was. Ik zei, nou, niet zo best. Hij zei, nou, al het zand van Noordzeekanaal erover, zegt hij. En je zit er weer bij. Oh ja? En sindsdien was het echt, was geweldig. Geweldige tijd gehad onder Frits. Ja, maar is het eigenlijk een goede trainer? Was Frits Korbach nou een goede trainer? Ja, goede coach, zeg maar. Over de trainingen, die waren gewoon normaal. Maar hij kon je echt wel zo raken met een aantal opmerkingen dat je echt... Ik heb hem 2 keer gehad. 1 keer bij de Graafschap en 1 keer bij Cambuur. En hij heeft mezelf naar de Graafschap gehaald. Maar als voorbeeld, hij zei tegen de spelersgroep van jongens, het gaat niet goed, ik stop ermee. Maar toen heb 1 tot en met 20 of 1 tot en met 22 gezegd, nee trainer, gewoon doorgaan. Dit moeten wij gewoon samen met z'n allen oplossen. En dat is wel ook typerend voor Frits Korbach. Ook de wissels, iedereen stond achter hem. En dat kon hij heel goed voor elkaar krijgen. Dus, probeer je dat ook te doen met jouw spelers? Nou, je zei in het begin ook al, ik probeer wel een band te creëren, zeg maar. Vriendschap gaat wat ver, denk ik, met spelers. Nee, maar sowieso, dat gaat sowieso te ver. Van elke trainer pak je wat op. En hij had bijvoorbeeld een aantal opmerkingen die ik nu niet zo paraat heb, maar waarmee die je wel in één keer even kon triggeren. Hij deed ook altijd, ik weet in een warming-up op het veld, volgens mij stond Richard centraal achterin en ik stond met de punten achter op 6. En dan kwam hij altijd naar ons 3 toe, Jaap was de andere. En dan zei hij altijd even, jongens, kom geen muisje langs. Hè. En dat soort dingen, dat deed hij dan even bij iedereen. Maar hij had ook hartstikke zinnige dingen over voetbal. En het was, het waren 2 mooie periodes, vond ik. Ja. Jouw beste trainer? Robbaan. Robbaan? Ja. Want? Ja, die had ik meegemaakt bij Den Haag als klein mannetje. Daarna heb ik hem bij Sparta meegemaakt. En hij heeft me ook uiteindelijk meegenomen naar Cambuur Leeuwarden. Een beetje een rode draad door je carrière heen. Ja. Constant Robbaan. Zit nou in India, toch? Heb je nog een beetje contact met hem? Nee, ik heb hem wel 2 jaar geleden heb ik hem hier getroffen op de tribune. Toen was hij hier met zijn vrouw. Toen zagen we elkaar toevallig. Ja. Maar echt contact heb ik niet meer met hem. Nee. Nou jongens, zit erop. Vond je het leuk? Het heeft wat bloed, zweet en tranen gekost om je op deze stoel te krijgen. Hè? We hebben ongeveer 20 keer gebeld, maar... Ja, nee, maar bedoel, nu ga ik ook snel weer naar een wedstrijd kijken. Ik bedoel, het is best wel druk en dat is ook prima en dat is ook leuk. Het is niet mijn favoriete bezigheid om hier te zitten, maar... je hebt een hekel aan interviews.
Of niet? Nou, nee, ik sta liever op het trainingsveld. Maar dit is... Ja, is hij goed? Vond je hem goed? Nou, als hij dat zegt, moet je dat alles eventjes... Maar waar ga je nu heen dan? Naar een wedstrijd ik ga nu naar Almere City tegen Jong Ajax. Oké. Dus met scouting en alles volgen we gewoon de hele Jupiler League. Zit er nog een interessante speler bij? Nou, het is gewoon in het algemeen kijken naar wedstrijden. Dus al die clubs moeten gewoon bekeken worden. En ik heb een klein voordeeltje natuurlijk. Met het oog op volgend seizoen? Nee, toch? Nee, natuurlijk niet voor scouting. Okay. Dus scouting gewoon voor spelers individueel. En ik heb daar een voordeeltje bij natuurlijk dat ik al 9 of 8 maanden in de Jupiler League rondgelopen heb. Dus ik weet een beetje wat er rondloopt. Wat is de beste speler van Almere City? De beste speler van Almere City? Nou, de lopen staat goede spelers, laat ik het daarop houden. Want als ik dat ga roepen, dan denkt iedereen weer dat er meteen iemand richting Leeuwarden komt. En dat is niet zo. Oké. Heren, Tierentank, dankjewel voor je komst. Ons staat hier Bien Sport op internet. Voor nou nog een heel gezellig weekend. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. And His Royal Highness will now venture to predict the match Feyenoord against Cambuur. Feyenoord Cambuur. Wat hoor ik daar? Ze spelen in de Buitenkuip. Sorry, Your Highness, but the Kuip, that's the name of the stadium. Voetballen in de Buitenkuip. Alleen in Nederland. Cambuur kan winnen. Bien Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.